Postman always rings twice. Wat duist ze dan als prins zonder vastelovend? Denk ik dan bij mezelf. Twee auto's op de oprit, dan moet ik in mijn stoel zien. Hond wandelen. Met een hond wandelen? Ik hoor het. Ja, ik ook. Zit er in mijn schat? Ja, daar. Waar? Oh. Oh. Ah! Ik heb hem eens. Dag meneer. Dat is zo. Heb je geluk, ik ben net thuis. Oh, dat best naartoe. Net thuis. Allereerst, Ja, proficiat, dank je. hoogheid, Ja, Noël de Nurste ja. van de Leefhubbers. Ja, klopt. Hij is gehuurd dat we al een keer aan de deur waren Ja. geweest, ja hè? Ja. Maar gewoon niet die. Nee, dat was, en de vrouw moet je de deur niet opmaken volgens mij. Ook niet, nee. Nee, die woont werken. Maar wij vonden dit, Noël, toch zo uniek Ja, dat we toch dachten van, we moeten terugkomen. ja. Dat Want- heb ik toch ook gezegd, ik kom terug dan. Kijk, ja, want ik stuurde me via, Ja, ja. via een berichtje zo van, hè? Ja, kom maar. Maar dan nog, even voor de duidelijkheid, Ja. dit is niet afgesproken. Nee. Nee. Bist ik voordien, zover dat ik weet, de enigste neeënprins van Limburg? Zover als ik weet wel. Ja, ja. Ik heb niet gehoord dat er nog een is dus. Kijk. Hé, maar Ja. toen ze dich kwamen vragen, of Ja. vertel eerst even, wie jij dit eerst even zwiert? Ja, die zijn in april of zo het vorig jaar bij me geweest. Van grond, wilst u dat doen? Ja, een pap is ook erbij en dat word je een beetje doen gewoon zeg maar de vaste loven. En dan hebben we met een vriendengroep zeg maar hebben we een clubje opgericht. Van ja, met een paar jonge mannen en een man of 8 denk ik zo gaat. Ja, gaan we dat doen of gaan we dat niet doen? Dan hebben we een zomer bijeen gezet op het terras en oven. En dat gaan we doen. Dus dat was dus de keus. Ja, en toen hebben we dat opgezet met z'n allen. Dus, en daarom hebben we ook 7 adjudanten. Dus de Leefhubbers, dat is dat groepje. Nee, de Oh, nee. leefhebbers is het carnaval. Dat is de, oké, dus er is echt een... Ja, ja, en weer als jong man hebben we zelf comité 2.0 genomen. En we hebben ja, in het verleden dekkerige dingen al georganiseerd en zo gaat. Ja, en nu zijn we dus met 23 man bij de leefhebbers. Mutsen. Dus, die zijn van 11 mutsen naar 23 gegaan nu. God, ja. Ja, Dat kunnen ook niet veel dorpen zeggen. nee, maar ja, dat is toch alleen maar metgenomen, hè? Ik heb gehuurd dat het uitroepen, Ja, dat best gezellig was. ja dat wordt best gezellig. Ja, wie ging dat? Dat zou eerst s'avonds in 13 november. Maar ja, dat ging toen niet, want toen kwam de lockdown of de coronaregels. Dus toen moesten we 8 uur alles toe. Ja, en toen hebben ze de vrijdag bijeen gezet, dan moeten we het waal, moeten we het niet doen. Maar ja, overal werd alles afgelast. En toen hebben we weer gezegd van, of ja, het bestuur heeft dan gezegd van, we gaan het waal doen. En we gaan er gewoon een leuke middag van maken. Dus toen hebben we alles verschoven. En dan zijn we om 1 uur begonnen. Tot? Tot 8 uur. En Ja, het is niet voor niks dat er een pulbeer in het Ja, logo waarom? van de Leefhubbers zit. Hè? Wie oud is die vereniging? Wat zegt dat bij benadering? Volgens mij is die is in 1992 geloof ik opnieuw opgericht. Heropgericht. Die is volgens mij een jaar of 8, 9 niet geweest. En toen hebben ze ook een paar jong mannen bijeengepakt, een man of 7, 8 geloof ik. En die hebben dat toen opnieuw in gang gezet. Tot nu weer. En nu hebben we weer het eigenlijk weer overgenomen een beetje. Dus dat vriendengroepje van dicht, dat zien eigenlijk een beetje jongelui die wel, want er zei is, we hebben al drukker dingen georganiseerd Ja. in het dorp, die een beetje de schwung er weer in wil brengen. Ja. We proberen dingen te organiseren. En als we met die mannen ergens heen gaan, dan gaan we ook altijd met z'n allen. Dus dat was ook de reden van, ja, dan doe je ook maar allemaal een muts op. Want
Of we nu in gewoon kleren ergens heen gaan. Of we gaan met z'n allen en we hebben een muts en een pak aan en de bus één grote groep. Nou dreigt, gang er maar vanuit. Dat gaat niet door. Nee. Nee. Dus wat is eigenlijk die gevoel als prins ziende? Ja, een beetje dubbel. Maar goed, het uitroepen was zo. De dag daarna hebben ze die prins voorstellen, dus dan geeft ze alle horecagelegenheden af, zeg maar. Die reikt ze een foto uit en ja, dat is gewoon een gezellige middag. Dat was ook fantastisch. En daarna hebben we later verkoop nog gehad, deur aan deur. En dan kreeg ze eigenlijk nog, wat kregen we nog? Wazerblad verkoop. Wat? Wazerblad, dat is eigenlijk de carnavalsgezet van Die is ook gewoon gemaakt. Die is gewoon gemaakt, alles erop en eraan. Dus die wilde eigenlijk ook gewoon verkocht, hoes en hoes. En daarna zullen we wel zien wat gaat gebeuren. Dus de prins giet hij normaal gesproken altijd ook langs de deur. Ja, als rood van 11 wordt dan routes weer gemaakt en dan werden die dingen hoes en hoes verkocht. Wat leuk. Ja, ja, natuurlijk. In plaats van dat immers van die commissie dat gewoon dan bij lui in de bus duwt, Nee. is dat hier gewoon de rood en Hoes en hoes. hoogheid. Ja. Leuke traditie. Ja, en sinds dit jaar, of weer als jong man, eerder gingen ze altijd in gewoon kleren langs de deur. Maar dan kreeg ze de vraag, ja, hoe kom je van? Dus hebben we weer gezegd van, we gaan in pak, in volle naad. Dan kreeg ze geen vraag aan de deur, dan weten jullie hoe dat ze verkomt. Klaar. Een soort van Polonaise eigenlijk al, door het dorp. Ja, zo kent ze het een beetje. Heb je nou, want je ziet jong, je ziet enthousiast, je hebt passie voor de vastelovend. Dan denk ik bij mezelf, want ik huur nou ook zo links en rechts door Limburg alternatieve gedachten voorbij komen. Heb je een plannetje voor Nee. coronaproof Op vastelovend? dit nog niet, moment. Ik weet niet of ze dat moest hebben, weet ik niet. Of ze dat moest willen? Ja, of ze dat moest willen. Nee, maar het zou je ook een aardigheidje kunnen zien. Ik ken nog een aardigheidje. Ik weet het niet. Ik weet niet wat gaat gebeuren. Dan kan ik niemand vertellen. Dat is ook het cruwe aan. Ja, Je weet niet wat dadelijk is. Achter een paar weken, zeg maar. ik moet zeggen, als alt-prins, Ja. dat ja, ik heb een volledige carnaval meegemaakt in 2006. Ja. Ik vind het dapper en ik vind het enorm leuk dat Stig dan in coronatijd die kervels trekken in het dorp. Ja, en is dit jaar, dan is het schuiven we alles op, dan doen we het volgend jaar. Want is er al gesproken intern, ook met de leefhebbers van, stel dat we volgend jaar een volwaardige carnaval zouden hebben, zou ze die dan nog als Ja. prins mee mogen maken? Wordt gewoon opgeschoven. Dus ja, dan draaien we het weer seizoen. Het is zwaar op wit. Ja, nee, dat hoeft niet. Dat weten die man wel. Chic man. Ja, ik vind het ook zo. En die vriendengroep van nog, heeft die een naam? Nee. Nee, dag. Ja, als hier als groep gewoon comité 2.0. Oké, jou was er net 6. Ja, ja, dat doen we nog wel dingen met wie, ja, een poelvakborrel en zo gaat. Kunnen in de dag doen we dikker dingen. Gewoon, ja, om het nu bijeen te krijgen Ja. uit het dorp. Ja. En 2.0 staat niet voor het alcoholpromillage? Nee, u kent wel, maar... Hersenpak? Een Een prins? pak? Ja? Heb ze dat zelf aangeschaft? Nee, Dat dat is is van de vereniging. Oké, maar stel nou dat ze een hele lange hebben als Ja, prins. Ja, weet niet, dan moet er meer kooi liggen, denk ik. Ik weet het niet. Ja, Maar past het een beetje? pas op perfect. Oké. Heb ze een eigen steek gekregen? Ook van de vereniging. Met de naam erop? Nee. Dat niet? Alles is dat het volgend jaar de verre droet, packs gaan, echt dan compleet. Oké, niet te moeilijk, niet te moeilijk doen. Niet te moeilijk. Oké. Hey, en heb ze een vrouw, een vriendin? Ja, die is boven het werk. Ja, maar is je getrouwd of zo? Nee, ik ben een vriendin. Wat vond die ervan? Ja, dat is ook een haar en neer en een carnavalsvier, dus die vond dat ook. Ja, die vond dat ik wel zo. En die is van de laag, dus. Ja, soms botst dat een beetje, maar goed. Oké. Een gezonde rivaliteit, Ja, zullen we maar zeggen. Goh. Heb ze veel reacties gehad? Ja, man. Facebook, kaarten, beerpakketjes, echt ongelooflijk. Draagt de dag erna. Ja, we zijn niet s'avonds nog geweest.
En toen kom ik 's morgens op en om 9:30 of zo gaan op de wel al. Ik ging al de eerste met een beer bekennen aan de deur. Spontaan idee, hè? Stel nou dat is toch echt de enigste carnavalsprins, verse, hè? Ja. Verse uitgeroepen carnavalsprins van Limburg best. Ik zou bijna zeggen van zet hem, prins Noël de Eerste van de Leefhebbers, uit Stevenspiert, zet hem in een soort van pausmobiel en rijd de ganse provincie door. Wie weet. Met een megafoon op het dak, met carnavalsmuziek en dan overal door de straat rijden. Wie weet. Laat jullie maar met ideeën komen. Die zijn altijd welkom, toch? En dan kijken we dan of we het kennen of niet kennen, toch? Ja, misschien ontvangen ze dich nog wel op het gouvernement of zo. Wie weet.